2016, wat was dat voor een jaar? Dat was een veelbewogen jaar. En dat is een jaar waarvan we eigenlijk hopen dat hij ook niet weer komt op deze manier. Vertel, wat is er precies fout gegaan? Nou, wat er fout is gegaan, volgens mij zijn er heel veel dingen die hadden anders gekund om het positief te houden. En wat dat betreft zijn het tijden geweest die je misschien in andere perioden niet meemaakt. Maar die je nu in een hele periode, in 2 jaar, allemaal over je heen krijgt. Wethouders, 2 wethouders die noodgedwongen stoppen. Een burgemeesterswissel. Een wethouder die halverwege besluit ermee te stoppen om haar moverende redenen. Dat moet allemaal opgevangen worden. En dat is allemaal heel veel in 1 jaar. En daarvan zeg ik, dan hoop ik dat we dat niet weer meekrijgen. En dat het gewoon nu allemaal staat. En dat merk je ook, de sfeer is goed in de raad. We zijn op de goede weg. En vooruit naar 2017. Dat was dus een dieptepunt. Maar er zal ongetwijfeld in 2016 ook een hoogtepunt zijn geweest. Absoluut. Ik bedoel, als je alleen al kijkt naar de samenwerking die er is ontstaan rondom het behoud van de rechtbank. Wat we toch met alle grote landelijke partijen, maar ook met de lokale partijen samen hebben opgepakt. Een samenwerking tussen de CDA, VVD, Partij van de Arbeid, GroenLinks. Wat toch heeft geresulteerd in alle 89 Twentse fracties die ze achter ons hebben geschaard voor het behoud van de rechtbank. En in het kielzog daarvan bijvoorbeeld het Karelskamp, waar nog steeds overeind blijft en waar het steeds de Tweede Kamer wat meer terugkrijgt. Maar gelukkig nog steeds behouden is voor Almelo. Dat zijn toch ook wel hoogtepunten. De drempel zijn we over, 2017. Er moet veel gebeuren. Denk aan het winkelbeleid. Denk aan het parkeerbeleid. Ja, nou, dat hangt ook samen met de verandering in de binnenstad. We krijgen een mooi nieuw binnenstad als het goed is. Daar zijn ze hard aan het werken. Belangrijk is dat we nu ook naar de derde en de vierde fase gaan. Je kunt het zien bij de Kloosterhof-verlet, daar zijn ze al een heel eind. Nou, we hebben met elkaar besproken over de verbreding van de havenkom. Dus laten we nu uitzoeken om mee te nemen bij de perspectiefnota. Of we dat blok er niet gelijk bij kunnen nemen. Zodat je eigenlijk de plannen die je hebt in 1 keer goed kunt uitvoeren. En niet eerst weer een tussenstap hoeft te doen. En in het kielzog daarvan, het winkelbeleid en het parkeerbeleid is ook al meerdere malen aangehaald. Omdat dat hangt allemaal samen met elkaar. En dat moet de komende jaar en misschien ook nog wel volgend jaar moet dat voet in aarde gaan krijgen. De controle van de provincie over de stad Almelo, daar moeten we eigenlijk vanaf. Zo snel mogelijk. En we zijn op de goede weg. We hebben gesproken met de Provinciale Staten erover. En we zijn op de goede weg. En we hopen 2017 of vroeg 2018 onder het preventief toezicht uit te komen. Daar zijn we hard voor aan het werk. En we hopen dat bewerkstelligd kan worden. 2017, ik heb het al even genoemd, er moet heel veel gebeuren. Je hebt er alle vertrouwen in dat ook aan het einde van 2017 je nog meer hoogtepunten kunt noemen? Dat is wel ons uitgangspunt, daar gaan we voor, absoluut. Oké, bedankt. Ja.